welkom bij een nieuwe video. Ik sta vandaag in mijn slaapkamer, want vandaag heb ik een ander soort video voor jullie. Ik ga vandaag vloggen. Jullie weten, ik vlog nooit. Ik maak altijd alleen maar beauty en make-up video's. Maar ik dacht, laat me vandaag eens gaan vloggen. Ik heb vandaag niet echt een speciale dag of zo, dus ik weet ook niet helemaal echt waarom ik vandaag heb gekozen om te gaan vloggen. Maar ik werd wakker vandaag en ik had gewoon zin om te vloggen vandaag. Dus dat ga ik gewoon vandaag doen. Ik heb wel een heel klein beetje haast. Ik heb al net gedoucht. Ik moet een hele video gaan maken en om 1 uur heb ik een afspraak om te gaan laseren. En het is al 11 uur of zo. Dus ik heb maar tot 12:30 om een video te maken. Dus ik moet een beetje gaan haasten. Maar ik ga denk ik gewoon een snelle video maken. Ik ga gewoon een video maken over een 15 minuten make-up look of zo. En dan ben ik ook gewoon snel klaar. Dus ik hoop dat ik voor 12:30 klaar ben. Anders ga ik het niet halen naar Eindhoven. Want ik moet naar Eindhoven toe. Dus ja, ik neem jullie gewoon vandaag mee in mijn dag. Ik heb het al ooit eerder gezegd. Maar over het vloggen. Ik vlog gewoon wanneer ik zin heb. Ik ga geen vaste vlogdagen hebben of vlogweken of whatever. Ik vlog gewoon wanneer ik zin heb. En vandaag heb ik gewoon zin. Dus ik hoop dat jullie zoiets leuk vinden. Laat het me weten beneden in de reacties. En hoe meer reacties ik zie, hoe meer motivatie ik heb om te vloggen. Dus let me know. Maar goed, ik ga even gelijk aankleden en beginnen aan de video. Ik wil eigenlijk mijn slaapkamer opruimen, because it's a mess. Maar ik denk dat ik eerst ga beginnen aan de video. En als ik nog tijd over heb, dan ga ik mijn slaapkamer opruimen. Ik ben weer lekker te laat wakker geworden. Go Sarah! Kijk even heel deze bende hier. Oh my god. Oké, jongens, ik ben klaar met mijn video. Ik zie er nou echt wel een stukje beter uit. Stukje, dat is helemaal geen woord, maar oké. Ik heb nog een heel klein beetje tijd, dus ik ga toch nog erin forceren om mijn slaapkamer eventjes heel snel op te ruimen. Want ik haat het als ik dingen ga doen en dan nog in mijn hoofd heb van, oh, ik moet nog dit en dit doen straks. Dus ik ga het gewoon nog snel erin forceren. En dan hoop ik dat ik gewoon op tijd klaar ben en we gewoon snel kunnen gaan. Dus ja, ik ga eventjes snel hier even deze bende opruimen. Nou, dit ziet er al een stuk beter uit, hè jongens? Nou, het was echt een beetje een bende. Maar ja, nou is het weer gewoon helemaal opgeruimd. Kijk even hoe cute dat aapje hier is. I love it. Ja, dus alles is weer gewoon een beetje opgeruimd. Zo kan ik weer met gewoon een gerust hart naar huis. Oké, jongens, ik ben onderweg naar mijn laserafspraak. Wacht, laat me eventjes uit deze parkeerplaats gaan voordat ik ga praten met jullie. Wojo, het is warm. Het is 19 graden, man. Wojo, Jacko. Ik heb nog net eventjes snel een broodje hagelslag gegeten thuis. En dat was het. Ik ben niet meer op dieet, by the way. Ik ben al helemaal afgevallen. Oh, ze staan daar weer die containers te doen, jongen. Ga ik wachten of ga ik een omweg maken? Oké, in ieder geval, ik ben nou onderweg naar mijn laserafspraak. Ik laat mijn oksels en mijn armen laseren bij Silk Laser Clinic in Eindhoven. Ik hoef daar niks voor te betalen. Ik krijg de behandelingen gewoon gratis in ruil voor promotie. Ik ben nou 1 keer geweest. Ik hoef nou helemaal geen promotie te maken hoor. Het gaat om mijn Instagram, maar ik ben vandaag aan het vloggen. Dus dan kan ik het ook gewoon gelijk vertellen. Ik ben al 1 keer bij hun geweest en ik zie gelijk verschil in mijn oksels. Ik ging altijd naar zo'n andere plek waar ik gewoon voor betaalde. Was geen samenwerking of zo. Ik heb daar iets van 10 behandelingen gehad. En ik had nog steeds haar bij mijn oksels, bij mijn benen. Daar, ik deed daar alles. Mijn hele lichaam, echt alles. Mijn gezicht ook en zo. En ik zag gewoon nog steeds haartjes en zo. Na 10 behandelingen moet het toch wel gewoon weg zijn. Maar het ging gewoon maar niet weg. En mijn oksels ook niet. Oh joh, ik praat zo snel hè, altijd. Dus, maar nou, ik ben dus 1 keer bij hun geweest. En mijn oksels zijn serieus al gewoon bijna gewoon helemaal kaal. Dus ik ben echt in shock. Dus ik raad ze al gewoon gelijk aan na 1 behandeling. Maar ja, vandaag ga ik dus voor behandeling nummer 2. Ik krijg 6 behandelingen in totaal voor de armen en de oksels dus. Dus daar ben ik wel happy mee, want ik ga op vakantie naar Spanje 2 juni. Dus niet juli, maar juni. Dus dan is het wel fijn als ik lekker haarvrij ben en zo. Het is vandaag donderdag. Ik heb al de hele week geen video's gemaakt. Ik maak dus 4 video's in de week. Ik weet nou begon niet hoe ik ervoor ga zorgen dat ik volgende week 4 video's kan uploaden. Aangezien ik letterlijk vandaag maar 1 video heb gemaakt deze hele week. En ik ben nou aan het vloggen. Dus op zich wordt dan dit wel een video 2. Maar dan mis ik alsnog 2 video's. Dus dat moet ik wel eventjes gaan oplossen. Want de girl was slacking deze week. Ik heb echt geen moer gedaan gewoon. Maar ja, dat heb je gewoon af en toe. Af en toe heb je van die periodes dat je gewoon even geen zin hebt. En dan gewoon even gewoon niks doet. Wow, zo vloggen is echt best wel leuk. Want dan kan ik gewoon ook gewoon zo een beetje kletsen en zo met jullie. Dat kan normaal niet echt in mijn make-up video's. Even denken, is er nog meer wat ik kan vertellen over mijn leven aan jullie op dit moment? Behalve dat ik lacking ben en geen enkele video heb gemaakt. Zei ik net heel de slacking? Het is lacking. Ik denk ook dat ik na mijn afspraak zometeen eventjes naar mijn zus ga. Eventjes bij haar gaan chillen, want ik heb niks te doen. Of
ja, ik heb wel iets te doen. Ik kan mijn video gaan editen. Maar zoals ik al zei, I'm lacking. Dus ik ga gewoon chillen bij mijn zus. Oké, hey jongens, daar ben ik weer. Ik rijd dus nu weg van mijn afspraak bij Silk Laser Clinic. Ik heb weer lekker mijn oksels en mijn armen gedaan. En ik heb mijn zus geappt of ze thuis is. En ze is er. Dus ik ga gewoon nou naar haar toe. En dan ga ik gewoon lekker bij haar chillen. We hebben geen planning of zo. Er valt sowieso ook niet echt heel veel te doen. Maar het is op zich best wel mooi weer vandaag. 18 graden en het is gewoon droog en zo. Dus dat is wel chill. Maar ik denk alsnog niet dat we iets gaan doen. Maar ik heb wel een beetje honger. Dus... misschien dat ik even snel boodschapje ga doen of zo. En dan iets van soep maak bij haar. Ik hou van soep. Wie houdt er ook van soep? Ik hou echt van soep. Dus ik maak altijd soep en zo. Deze bril is ook by the way van Dior. Ik weet dat mensen dat gaan vragen. Ik weet niet meer precies welke het is. Want ik heb hem echt al vanaf 1800 ergens. Maar mocht ik kunnen vinden van waar deze bril is. Dan zal ik het beneden in de beschrijving zetten. Ik vlog by the way met mijn phone. Maar als jullie deze kwaliteit niet goed genoeg vinden. Dan let me know. Want ik heb ook gewoon een vlogcamera. Maar ik vind met mijn phone makkelijker. Plus je wordt minder aangestaard op straat als je gewoon met je phone loopt. Want ik zweer het, als je op straat gaat vloggen met een whole ass camera, iedereen staart je aan. En ik vind het allemaal al awkward genoeg. Dus daarom vlog ik altijd met mijn phone, ondanks dat ik gewoon een camera heb. Maar mochten jullie dit niet fijn vinden, laat het me eventjes weten. Gewoon. Weet je wat ik altijd haat aan een bril dragen? Is dat je zo hier van die brilafdrukken krijgt op je neus. Dus altijd wanneer ik make-up op heb, komen er altijd van die brilafdrukken. Heeft iemand enig idee hoe ik dat kan vermijden? Ik heb het ook opgezocht online en zo. En er stond dat je allemaal poeder moet doen op je neus. En dat heb ik allemaal gedaan. Het heeft echt allemaal geen nut. Ik blijf gewoon deze fucking kut afdrukken krijgen op mijn neus. Super annoying. First world problems. Maar goed, ik ga dus gewoon nou naar mijn zus, jongens. Oké, jongens. Ik ben bij mijn zus. Wow, ik lijk een beetje raar zo. Wacht, laat me even uitstappen. Wow, het is mooi weer, maar er is veel wind, jongen. Ik moet echt plassen. Oh my god, mijn zus weet helemaal niet dat ik aan het vloggen ben. Maar daar gaat ze snel genoeg achterkomen. Ik heb nou helemaal geen boodschappen gedaan, besef ik maar net. Ik wilde die soep gaan maken, maar ja. Hallo? Ik wil dit kriebelen. Ik ben aan het vloggen. Ben je aan het vloggen? Hoi, Pebbles. Wajo, dus rustig man. Nou jongens, daar ben ik weer. Jullie favoriet vlogster. Ik ga nou naar huis. Ik ben dus echt de hele middag bij mijn zus geweest. Het is nou 8 uur en ik was er echt al vanaf 2-3 uur of zo. Dus echt de hele dag. Ik heb lekker die soep gemaakt die ik wilde maken. Het is runder gehakt ballensoep. Of hoe je het ook wilt noemen. Die maken wij gewoon altijd zelf. En we hebben ook avondeten op. Maar daarvoor hebben we gewoon frieten besteld. Ik heb gewoon een hamburger op. Kaas soufflé, milkshake. Dus niks bijzonders. Weer lekker ongezond. Je kunt weer zien dat ik ben gestopt met mijn dieet. En nou ben ik gewoon onderweg naar huis. En ik denk dat ik nog even snel ga bruinen. Want ik doe altijd bruinen met bruiningsmoes. En ik ben echt weer super super wit. Dit is weer helemaal mijn echte huidskleur. Dus... we gaan ons zelf weer een klein beetje bruin maken. En daar ga ik dan gewoon mee slapen. En dan ben ik gewoon in de ochtend lekker bruin. Dus dat is denk ik mijn planning nu. En voor de rest weet ik niet. Oké, jongens, ik sta in mijn badkamer. Het is tijd om deze plamuurlaag van mijn gezicht af te halen. Dus dat ga ik even heel snel doen. Oké,
Oké, jongens, ik heb nou echt mijn hele make-up eraf gehaald. Maar ik heb geen crèmes opgesmeerd, want ik ga bruinen. Met de bruiningsmousse, wat ik jullie net ook al heb verteld. De bruiningsmousse die ik vandaag gebruik is van Bondisense. Deze gebruik ik echt bijna altijd. Het is de Ultra Dark Self Tanning Foaming. Maar deze is wel bijna leeg, dus ik heb hier extra de Bondisense normale dark foam. En deze ga ik gebruiken als deze opgaat en ik het niet haal om mijn hele lichaam en gezicht te doen. En ik gebruik deze handschoen van Mindtan of zoiets. En dit rug. Ding ook van Bodysense en die is handig om mousse zo aan te brengen op je rug. Ik ga niet helemaal uitgebreid in over hoe ik bruin, maar ik heb zowel een video staan hier op mijn YouTube kanaal helemaal uitgebreid over hoe je kunt bruinen en ik heb ook een hele snelle Reels video staan op mijn Instagram van een halve minuut waarin ik ook laat zien hoe ik bruin. Dus die kun je ook bekijken als je echt precies wilt weten een beetje hoe ik het allemaal doe. Maar vandaag ga ik dus even snel mijn lichaam en mijn gezicht bruinen hiermee. Ik heb mijn hele lichaam afgescrubt in de douche. Altijd heel belangrijk voordat je gaat zelf bruinen met moes, scrub jouw lichaam, want anders ga je echt allemaal vlekken krijgen en dat wil je echt niet. Jongens, ik ben klaar. Ik ben helemaal gebruind. Deze ene was gewoon nog voldoende, dus er zat nog genoeg in voor mijn hele lichaam. Maar ik denk dat ik nou wel echt een nieuwe moet gaan kopen. Oh my god, hij is echt bijna leeg. Ik heb dus nou helemaal gebruind. Ik heb nou een hele beetje rare bruinige groene kleur over mijn hele lichaam. Maar dat is dus zodat je kunt zien waar je het hebt aangebracht. En nou ga ik het 8 uur laten intrekken. Tenminste, je moet het 8 uur laten intrekken. Ik laat gewoon altijd een nachtje intrekken. Dan ga ik gewoon slapen. En that's it. In de ochtend ben ik lekker mooi brown. We gaan even verplaatsen naar de slaapkamer. Oké, voor de mensen die zich afvragen hoe ik slaap als ik heb gebruind. Ik draag gewoon altijd iets ouds. Gewoon zo'n oude trui en een zwarte legging. En daar ga ik gewoon in slapen. En nee, je bed wordt niet vies. Sowieso wordt hij niet vies, want je hebt gewoon kleding aan. Ik merk wel altijd in de dagen daarna dat het wel een heel klein beetje afgeeft op mijn bed. Dus dat wel, maar het is echt niks extreems en niks wat mij echt heel erg stoort. Maar als jij zo'n persoon bent die dat echt heel erg vindt, dan zou ik dit product in ieder geval niet gebruiken. Oké, nou, mijn geweldige outfit is aan. Hier ga ik gewoon in slapen. Ik ga denk ik ook eventjes mijn teennagels doen, want die wil ik al echt al heel lang bijwerken. Ze zien er niet meer uit, dus ik ga ze even bijwerken. Ik heb nou rood op mijn teennagels en ik denk dat ik die gewoon weer op ga doen. Dus ik gebruik altijd deze rode nagellak, deze vel om ze bij te werken. Een nagelknipper, obviously. En ik gebruik altijd deze base en topcoat van Essence. Deze twee producten, echt jongens, amazing. Je nagellak gaat er letterlijk niet af. Vooral op je voeten. Op je voeten blijft het sowieso al lang. Maar als je deze twee gebruikt, echt amazing. En deze rode is gewoon van de HEMA. Dit is gewoon zo'n rode nagellak van de HEMA. Er staat niet echt een kleurnaam op, maar in ieder geval deze rode nagellak van de HEMA. Jongens, mijn voetjes zijn helemaal gedaan. Let niet op mijn huidskleur, want dat komt dus door de zelfbruine. Maar ze zijn weer helemaal mooi rood. I love it! Oh jongens, ik zie er echt uit. Het licht hier is ook echt super geel. Ik zie er helemaal zo raar bruin uit door die mousse. Maar goed jongens, het is nu 10 uur en ik denk dat het gewoon einde van de dag is. Ik ga niks meer doen. Ik ga gewoon nog een beetje Netflixen en dan ga ik slapen. Ik zal nog wel eventjes laten zien hoe mijn huid er morgenochtend uitziet als ik helemaal klaar ben en helemaal mooi bronzy ben. Maar voor nu is het dus gewoon dit. Ik hoop dat jullie hebben genoten van deze super random vlog. Dit was echt de meest random vlog ever. Maar ik hoop toch dat jullie dit leuk vinden. Let me know beneden in de reacties. En ik hoop dat ik jullie gewoon vandaag een beetje heb vermaakt met mijn onzin. Nou, vond je deze video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook nog twee video's in beeld die je kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hierboven om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!